Ja, een land waar ze geen fileprobleem hebben, denk ik. Vandaag, precies 50 jaar geleden, werd Suriname onafhankelijk. Groot feest dus in Suriname en in de Surinaamse gemeenschap in Nederland. Maar niet bij iedereen, want Shashi Roepram, die hier zometeen weer aanschuift, die is hier niet helemaal blij mee. Kan jij daar iets bij voorstellen, Wiert, als je kijkt naar de onafhankelijkheid van Suriname, dat daar nu ineens 50 jaar later gemengd over gedacht wordt? Zeker, ja. Het heeft zich nogal een tragedie afgespeeld natuurlijk in dat land ook. En ik denk dat heel veel Surinamers zullen denken, nou, we waren beter af onder het Nederlands bestuur. Ja, Shashi, jij bent inmiddels weer aangeschoven. Dat is jouw onderwerp van vandaag, want dat is toch opmerkelijk. Ik dacht, er is vooral blijdschap in de Surinaamse gemeenschap. Maar jij zegt eigenlijk, Nou, kijk, weet je wat het is? Als je dus naar de NPO kijkt en de mainstream media, dan wordt er eigenlijk een eenzijdig beeld gecreëerd over Suriname en over de onafhankelijkheid. Er wordt eigenlijk, inderdaad wat je zegt, gedacht dat heel veel Surinamers het lopen te vieren. Maar als we dus kijken naar die Surinaamse gemeenschap, een derde van de Surinaamse gemeenschap is toentertijd ook vertrokken. Net voor en na de onafhankelijkheid. Zijn naar Nederland gekomen? Ja, die zijn naar Nederland gekomen. Honderdduizenden. Hè? Honderdduizenden, ongeveer. Als je kijkt naar 1960 tot en met 1980 zijn er ongeveer dus 110.000, 130.000, afhankelijk van welke cijfer je pakt, vertrokken. Ja. En nu woont ongeveer de helft van de Surinaamse bevolking woont gewoon in Nederland. Dus als het zo geweldig is, als de Suriname zo'n kumbaya-land is, als we allemaal met elkaar handjes lopen vast te houden, waarom zit de helft van de Surinaamse bevolking dan in Nederland? Ja. Maar wat had je dan een betere situatie geleken? Dat Suriname, en dat zeggen heel veel Surinamers ook, de onafhankelijkheid kwam eigenlijk te snel. Dus dat moest misschien gefaseerd. En dat ze misschien nog een onderdeel waren van het koninkrijk. Ja. En wat heel erg storend is dat als we het dus hebben over Suriname in de mainstream media en vooral ook de Nederlandse media, er wordt voornamelijk het perspectief van de Afro-Surinamers naar voren gebracht. De Creolen, hè? De Creolen. Maar de andere bevolkingsgroepen worden nauwelijks meegenomen in het perspectief. Ja. Dus je ziet nauwelijks het perspectief van de Javanen, nauwelijks het perspectief van de Hindustanen, nauwelijks het perspectief van de Chinezen. Terwijl als je kijkt naar wie is nou de grootste etnische groep in Suriname en in Nederland, dat zijn de Hindustanen. En die Hindustanen die wilden niet dat Suriname onafhankelijk werden. Dus dat is een heel belangrijk punt. En jij zegt eigenlijk hadden ze dan zo'n status moeten krijgen zoals Curaçao bijvoorbeeld nu heeft. Ja, Curaçao of Bonaire of wat dan ook. Ja, maar in ieder geval niet onafhankelijk. Ja, want wat had dat dan geholpen? Dan was het... Nou, ik denk dat heel veel Surinamers, die zijn ook koningsgezind. Hè, die zijn heel erg positief over Nederland. En die zijn ook van mening dat Suriname nog niet klaar is om zelf bestuurd te worden. En dat zie je eigenlijk ook terug. De afgelopen 50 jaar heeft het niet geleverd zoals wat we wilden dat het zou leveren. Nee, laten we even terugkijken naar die onafhankelijkheid. 50 jaar geleden dus. Dat ging er toen zo aan toe. 25 november onafhankelijk. Het lijkt erop dat de tegenstellingen tussen Hindoestanen en Kriolen totaal uit de hand zullen lopen. Als daad van verzet tegen de onafhankelijkheid, waarvoor amper een grondwet gereed was, steekt men het bevolkingsregister in brand. De spanning, de door de leiders ingeblazen angst, grijpt de mensen zelfs zo naar de keel dat de zoveelste golf van emigranten naar Nederland vertrekt. Nou, wat voor land bleef er toen achter? Ja, een land wat tot op het bot verdeeld is. En nog steeds, tot op het bot is Suriname etnisch verdeeld. Ook als je kijkt naar de politiek. De politiek is volgens etnische scheidslijnen verdeeld. Dus je hebt politieke partijen die letterlijk gewoon gebaseerd zijn op etniciteit. En dat zie je nu ook terug. Dat etniciteit nog steeds een belangrijke rol speelt. En daarmee speelt ook racisme en discriminatie een belangrijke rol in die Surinaamse samenleving. Toch denkt niet iedereen er zo over. Jij hebt het inderdaad over de Hindoestaanse gemeenschap. Die denkt erover zoals jij erover denkt. De Creoolse gemeenschap niet. Wij zijn naar een plek gegaan in Nederland waar vooral die Surinaamse gemeenschap woont. De Bijlmer in Amsterdam. Onze verslaggever Pim Markering nam daar een kijkje. Hier in Amsterdam-Zuidoost staat het standbeeld van de Surinaamse verzetsheld en vrijheidsstrijder Anton de Kom. Hij maakte zich hard voor een onafhankelijk Suriname. En dat het standbeeld in dit deel van de stad staat is niet verwonderlijk, want een kwart van het aantal inwoners hier is van Surinaamse afkomst. Bent u van Surinaamse afkomst? Ja. Hoe voelt u zich vandaag? Ik voel me heerlijk. Vandaag is onafhankelijkheid van Suriname. Ja man, ik voel me lekker. 25 november. Srana kieswa mafiking. Vaning. Srevidensino. Nou, kijk, ik zie het al. 50 jaar onafhankelijkheid. Ja. U heeft zelfs een hoedje ervan op. Trots? Heel trots. Ik ben hier, maar mijn geest is daar in Suriname.
Ja. Zou u graag terug willen ook? Ja. Wat voor gevoel heeft u vandaag? Nou, ik zou daar willen zijn, maar helaas volgende week ga ik pas er naartoe. Vaning, Srevidentie no. Ja, daar. Bent u zo opgestaan met dat gevoel wat u nu uit? Sinds gisteren. Ja, want ik volg alles wat er in Suriname gebeurt. En ik ben blij. Gaat u ook terug ooit? Ik wil graag terug. We moeten. Is een mos. Waarom? Nou, Oost-West thuis best. Je bent en blijft een Surinamer. Ja. Trotse onafhankelijke Suriname. Ja. Hopelijk, komt wel goed. Het is nu niet helemaal goed, zegt u? Niet helemaal goed, maar ze zijn op de goede weg. Het gaat redelijk. Het kon nog beter, maar we zijn tevreden. Bij ons in de studio zit Shashi Robram en hij zegt... eigenlijk zou het beter zijn als Suriname nog onderdeel zou zijn van het Nederlands Koninkrijk. Nee, je moet eens groot worden. Je wordt geboren als een baby en je wordt opgevoed om een man te worden. Moet een keer het huis uit. Je moet een keer het huis uit en dat is de reden. Soms moet je inderdaad eerst kruipen. En ik denk dat we nu in een soort versnellingfase kunnen gaan. Omdat iedereen nu wel beseft dat we niet op dezelfde voet voort kunnen gaan. We moeten opstaan. Ja, we moeten opstaan. Dat gevoel. Ja. Ze moeten toch hun eigen boontjes kunnen doppen nu. Waarom zou Nederland daar... Ze hebben genoeg gedaan, Indonesië. Hè? Ze hebben genoeg gedaan in al die landen. Dus ook al gaat het nu nog niet helemaal zoals het zou moeten. Het mag zo blijven. Ga eerst maar werken aan datgene wat Suriname nog zo goed heeft. En wat is dat? Nou, genoeg. Hè? Al die grote gebouwen, op al die grachten. Hè? Die compensaties die ze terug moeten geven aan mijn voorouders. Daar moet aan gewerkt worden. Ja? Dank u wel. Alsjeblieft. Fijne dag. Jullie ook. Dag! Ja, Shashi, ze denken er toch anders over dan jij. Ja, kijk, hier word ik zo moe van. Weet je waar ik me zo aan erger? Niet om iedereen over één kam te scheren, maar dit zijn vaak ook mensen die aan het staatsinfuus zitten, die in sociale huurwoningen wonen, maar die Nederland van alles uitmaken. Hè? Dus als je met deze mensen gaat praten, dan is het Nederland is de kolonisator, Nederland heeft dit slecht gedaan, Nederland heeft dat slecht gedaan. Dat weten we niet specifiek over deze mensen. Hè, voor de maar over het algemeen kan je wel zeggen dat die achterban wel zit in de Bijlmer. Weet je, het is de achterban van Sylvana Simons. Het zijn bepaalde type mensen. Het zijn vaak ook Bouterse aanhangers. En deze mensen geven Nederland van alles de schuld. En je ziet ook de laatste dame ook. Die zegt van we moeten ons geld terugkrijgen. Maar het zijn mensen die nooit zelf verantwoordelijkheid nemen. Maar dat er trots is op onafhankelijkheid, dat is toch wel verklaarbaar. Nee, dat heeft toch met een gevoel van eigenwaarde ook te maken. Nee, maar wat valt er tenminste, ik kan me voorstellen dat mensen daar een groter gevoel van eigenwaarde van krijgen als een land onafhankelijk is van een land waar ze lang aan verbonden zijn. Ja, maar dat is echt onzin. Dat is echt onzin. Want als zij zoveel eigenwaarde zouden hebben, waarom wonen ze dan in Nederland? Waarom gaan ze dan niet in Suriname wonen? Als ze zoveel eigenwaarde hebben, waarom zijn er rijke Surinamers die nu in Suriname wonen, die hun kinderen sturen naar Nederland om te studeren, die als zij bijvoorbeeld ziek zijn, sturen ze hun kinderen of zichzelf gaan ze dus naar Nederland voor behandelingen. Dus Suriname heeft niet eens een goed onderwijssysteem. Ja. Suriname heeft niet eens een goede zorgsysteem. En de Surinamers die geld hebben, die in Suriname wonen, die gaan altijd naar Nederland toe of naar de VS voor een gezondheidsbehandeling, voor onderwijs, voor noem maar op. Dus als het zo geweldig is, als het over die eigenwaarde hebben, waarom zien we dat niet terug in de verantwoordelijkheid die Surinamers nemen voor hun eigen gedrag? Want als het over de decembermoorden gaat, dan zijn ze stil. Ze hebben een grote mond. Ze hebben echt een grote mond als het gaat over het slavernijverleden. Maar ze zijn stil over de daden van Bouterse. En dat is schandalig. Toch wacht wellicht Suriname nu een grootste toekomst. Hè? Want er is olie gevonden. Ja. Er is een contract met Total, het Franse oliebedrijf. Dus je zou kunnen zeggen, de komende jaren stromen daar de miljarden binnen. Ja, de miljarden stromen binnen, maar die stromen ook weer weg. Want Suriname heeft een verziekte bestuurscultuur. En wat je dus ziet, als je die cultuur dus niet aanpakt, dan gaat er uiteindelijk ook niks veranderen. Nee, ik begrijp ook overigens ook dat de royalties... Sorry dat ik een beetje negatief de emotie zit echt hoog. Ja, dat merk ik, ja. En zou je zelf opinie maken vandaag? Ja, maar zou je zelf terug willen? Nee, ik zou zelf niet terug willen. Ik ben blij dat ik in Nederland ben. Weet je wat ik vind? Sorry. Wat ik zo jammer vind, die mevrouw aan het einde. Kijk, die betrekkingen tussen Nederlanders en Surinamers, die zijn eigenlijk gewoon goed. Ja. En dan zijn ze zo geïndoctrineerd geraakt, ook door die door die slavernijdiscussie, dat zo'n mevrouw gaat zeggen, ja, die panden daar aan de grachtengordel en zo, kom eens op met die herstelbetaling. Dat vind ik doodzonde, weet je. Want daardoor verziek je die verhoudingen ook weer. Tot slot, ik wil toch wel weten, waarom zit emotioneel bij jou? Nou, omdat het...
Kijk, heel veel Surinamers die denken eigenlijk ook zo zoals ik denk. Hè. Die wonen in Nederland en die zijn eigenlijk blij dat ze in Nederland zijn. Maar die zijn een beetje moe van die activisten die continu het debat bepalen en continu het beeld bepalen van oh ja, we moeten maar ons handje ophouden, we zijn slachtoffer, noem maar op. Heel veel Surinamers denken niet zo. En dat is die frustratie, want ze krijgen nooit eigenlijk de kans om dit geluid te vertolken. Dus daarom ben ik blij dat ik hier zit en het geluid ook kan vertolken.